De meeste amateurspelers zijn arrogant, maar ik ken een paar gasten. We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker gewoon. We zijn zo lekker gewoon. We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker gewoon. Wimbok stelt gewoon zijn school Mijn school. ter beschikking aan de amateurkunst. Jolanda de Blauw. Beste kunst om zo in het openbaar klaar te komen. Je bent echt actrice of je bent het niet? Eerste bij het vuur, arme meid, wordt overal herkend op straat. Rest niet anders dan omhoog te kijken. Ik ben niet arrogant hoor. Nee hoor. We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker gewoon. We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker gewoon. Jan Wegers is zo'n mooie man. Met een heerlijk koppend haar. Zeg iets over mijn buik. Kontje. Zeg iets over mijn buik. En een heerlijke buik. Dank je. Loop ik laatst over straat, komt er zo'n dakloze naar me toe. Of ik zo'n krantje van hem wil. Ik zeg, sta ik erin? Nee? Ik veeg daar al je reet maar mee af. Ik belde laatst Henk Jansen op. Ik zei, we hebben geen persoonlijke toy-to-toy van je gekregen. Had hij geen tijd voor, zei hij. Hij heeft toch een persoonlijke productieassistente? We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker gewoon. We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker gewoon. Ik heb Henk Jansen in mijn phone. En toch blijf ik heel gewoon. Ik heb Van Dessels in mijn phone. Toch blijf ik heel gewoon. Van de IJssellingsfoon. En toch blijf ik heel gewoon. Ik heb Elisabeth in mijn phone. En toch blijf ik heel We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker gewoon. We zijn zo lekker gewoon. We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker gewoon. Heb ik laatst soep gekookt bij het leger des Heils. Vroeg alsof ik ook wat wilde hebben. Ik ga toch niet zelf die troep niet eten. Was ik laatst uit eten met mijn collega-spelers. Komen ze met een rekening aan. Ik zeg, hé, je krijgt wel een handtekening. Blij dat ze was. Welke bar is dit? De 4 engelen? Er staan er daar 16 hoor. Dus jij kan ook bij de zinspelers. Je hebt wel een goede kop voor een klucht. Daar doen we dus niet aan. En nou oprotten. Foto en handtekening? Tuurlijk, we komen zo naar de foyer. Of we dan weer in de AGA kunnen spelen? Wacht, hier heb ik mijn manager. Nee, die datum zitten we in Carré. aandenken. Ik stuur mijn bodyguard zo wel op je af. Die geeft je een aandenken. Kennen jullie Henk Jansen? Henk Jansen? Ah! Henk Jansen, daar zijn we ooit mee begonnen. We zijn zo lekker gewoon gebleven. We zijn zo lekker.